Nederlandse economie is in het vierde kwartaal met 0,3% gegroeid. In de eerste 3 kwartalen van 2023 kromp de economie nog. Volgens de meest gangbare definitie zit Nederland dus niet meer in een recessie. Het was vooral de consumptie van huishoudens die voor deze groei zorgde. Daarover later meer. Voor het hele jaar kwam er een bescheiden groei uit van 0,1%. Dat is een stuk minder dan de jaren hiervoor. In 2022 groeide de economie bijvoorbeeld nog met ruim 4%. Op de arbeidsmarkt is het beeld vrijwel hetzelfde als in de vorige kwartalen. Er kwamen opnieuw meer banen bij en de krapte was ongewijzigd, met 114 vacatures voor iedere 100 werklozen. De groei van de Nederlandse economie in het vierde kwartaal was groter dan gemiddeld in de Europese Unie. De Duitse economie kromp opnieuw, maar België groeide iets harder dan Nederland. De Amerikaanse economie deed het veel beter dan de Europese. De belangrijkste oorzaak van de groei in het vierde kwartaal was de consumptie van huishoudens. Die nam met maar liefst 1,8% toe. Zo'n grote groei van de consumptie komt maar zelden voor. Nederlanders gaven vooral meer uit aan duurzame goederen zoals kleding en aan diensten. Vooral de uitgaven aan cultuur en recreatie en aan vakanties waren flink hoger. Dat Nederlanders meer uitgaven is niet goed te rijmen met het consumentenvertrouwen. Dat was eind vorig jaar nog steeds heel negatief. Wat mogelijk wel heeft geholpen is de arbeidsmarkt. Er kwamen meer banen bij en de lonen stegen harder dan ze in decennia hebben gedaan. In combinatie met een dalende inflatie heeft dat voor meer koopkracht bij werkenden gezorgd. Ook de handel met het buitenland trok weer aan. Na 3 kwartalen van krimp groeide zowel de export als de import weer. De investeringen hadden een negatieve bijdrage aan de economische groei. Vooral de investeringen in de bouw liepen terug, net als die in vervoersmiddelen. In totaal krompen de investeringen met 2,1%. Bij de bedrijfstakken springt cultuur en recreatie eruit. Die heeft sterk geprofiteerd van de gestegen consumptie. Ook de handel, vervoer en horeca groeiden in het vierde kwartaal na 3 kwartalen van krimp. Hetzelfde gold voor de industrie die sterk opveerde. In de bouw zien we de lagere investeringen terug. Die bedrijfstak kromp opnieuw, net als in de 2 voorgaande kwartalen. De arbeidsmarkt laat al een tijdje een stabiele groei zien. Ook in het vierde kwartaal kwamen er meer banen bij, 45.000 in totaal. De grootste banengroei was in de handel, vervoer en horeca en in de bouw. Ook bij de overheid en in de zorg en het onderwijs kwamen er weer banen bij. In de ICT kromp het aantal banen, net als bij uitzendbureaus. Dat past in de al langere trend van de groei van het aantal vaste banen ten koste van het aantal flexbanen, waaronder uitzendwerk. Het aantal banen groeide, maar de krapte op de arbeidsmarkt was ongewijzigd. Zowel het aantal vacatures als het aantal werklozen nam iets af. Er waren eind vorig jaar 114 vacatures voor iedere 100 werklozen. Evenveel als in het derde kwartaal. Met het vierde kwartaal hebben we ook een eerste totaaloverzicht van 2023. Vorig jaar groeide de economie met 0,1%. Dat is aanzienlijk minder dan beide voorgaande jaren. Die bescheiden groei komt vooral door de eerste 3 kwartalen toen de Nederlandse economie in een recessie verkeerde. De consumptie van de overheid, zoals bijvoorbeeld de zorg, droeg het meeste bij aan de groei. Ook de consumptie van huishoudens en de investeringen hadden een positief effect, terwijl de handel met het buitenland voor een min zorgde. Een andere negatieve bijdrage is die van de voorraden. Het afgelopen jaar werd er relatief veel ingeteerd op eerder opgebouwde voorraden, wat zorgde voor een lagere economische groei. Van alle bedrijfstakken groeide net als vorig jaar de cultuur, recreatie en overige diensten verreweg het hardst. Bij de meeste andere bedrijfstakken was de groei of krimp gematigd met 1 grote uitzondering. Want door het dichtdraaien van de gaskraan in Groningen kromp de delfstofverwinning met bijna 30%. In vergelijking met de rest van de Europese Unie deed Nederland het vorig jaar slechter dan gemiddeld. In België en Frankrijk viel de groei duidelijk hoger uit, maar de Duitse economie kromp. Net als in het vierde kwartaal deed de Amerikaanse economie het over het hele jaar aanzienlijk beter dan de Europese. Het aantal banen groeide in 2023 voor het 3e jaar op rij. Gemiddeld kwamen er vorig jaar 173.000 banen bij. Dat werkte ook door in het aantal werkenden. Meer dan 73% van de bevolking tussen de 15 en 75 jaar had betaald werk en dat is het hoogste percentage ooit gemeten. Toch bleef het aantal werklozen vrijwel gelijk.
Dat komt doordat de krappe arbeidsmarkt veel mensen zonder werk naar de arbeidsmarkt lokte en die vonden niet allemaal direct een baan. Die krapte op de arbeidsmarkt was wel iets minder dan in 2022, maar nog altijd zijn er meer vacatures dan werklozen. Met de groei in het vierde kwartaal komt er een einde aan de recessie in Nederland en valt de groei voor het hele jaar net positief uit. Toch lijkt het te vroeg om van een omslag te spreken. Het vertrouwen van consumenten en ondernemers is nog steeds negatief, net als veel andere economische indicatoren. Aan de andere kant nam de werkgelegenheid alleen maar toe en stegen eind vorig jaar de lonen ook sterk. In combinatie met een lagere inflatie is dat voor de koopkracht van Nederlanders in ieder geval goed nieuws. Of dit de komende tijd aanhoudt, zien we over 3 maanden, als we de cijfers van het eerste kwartaal van 2024 hebben. Tot dan!